Ja, goeiedag kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Ik ben in de stad en ik ben een mevrouw tegengekomen en ze heeft echt een hele mening over eigenlijk het buitenlandbeleid. Mevrouw, goeiedag en welkom in ons programma. Mag ik uw naam weten? Ik ben Jean-Jean, mevrouw Astrid Mainaert. Oké, mevrouw Meijnaert. Ik was in gesprek met de mensen en opeens gaf u uw mening over Frans-Guyana en hoe het er allemaal aan toe gaat. Kunt u dat even voor me herhalen? Ja, ik wil het even herhalen, want ik hoorde meneer Dixon, meneer Vida, erover hebben over Baita. En ik heb natuurlijk het gevolgd over het feit dat hij klaagde van wanneer de Surinamers naar Frans-Guyana gaan, dus wij mensen uit Paramaribo, dan is er altijd een probleem met de grens daar, hè, aan de grens, met de politie en zo. En dan moeten ze niet erin en dan moeten ze dit bewijzen, dan moeten ze die papieren hebben en dan moeten ze dat. Maar wanneer de Fransen deze kant afkomen, komen ze gewoon vrij. Je nakal die nakoko, nakotoko bij de Sanjaletje, dus maar van hier uit, want we bij ons staan op een familie dragen. Nou, dat blijft. Dan niet dat nog kan. We moeten meer op onze achterpoten, maar we moeten meer op voor onze eigen rechten opkomen als Surinamer in Paramaribo, als Surinamer in het algeheel hoor. Want dat kan niet. Iedereen komt van het buitenland uit en komt maar doen wat ze willen in het land. Wanneer komen wij vooruit? De mensen moeten weer 8 tot 28 uur broekriem strak trekken, terwijl ze al die jaren hun broekriem hebben moeten strak trekken. We moeten meer voor elkaar opkomen. En als dan ik word als mijn straat, die wordt tegen op dat protesteren. Als er geprotesteerd moet worden, dan wordt er naar waarheid geprotesteerd. Want feminisme is niet op pinda. Zelfs de onderwijzer is nog niet aan het geld komen dat beloofd is. Zeker door de nieuwe president die er zit, mevrouw Simons, met alle respect hoor. Want iedereen zegt van ja, ik zit er vast en dit en dat. Ik vind er een hele goede vrouw, misschien op haar manier gaat ze te werk. Maar een beetje, eerlijk gezegd, een beetje te slapjes. Weet je? Ze moet meer aan de, ze moet meer opkomen. Dat is nog maar chief dictatuur in Akondre. Want Akondre ja dat van Nodu. Want we kunnen in Akondre ja, we moeten het allemaal samen gaan doen. Ze doen alles verkeerd, Itabi. Ik wil niet verkeerd zeggen, dat is maar ook niet. Maar er moeten veel meer Surinamers met elkaar één vuist, één opkomen om te kunnen bereiken wat we willen. En was zo mooi in het begin, dat je straat tekening, dat. Maar ik vind ook de straat nodig, maar wat ja, maar die nog de straat niet kan krijgen. Er zijn zoveel mensen zonder werk. Wat heb ik gewoon steeds dan ga je zelf vliegen voor school op. Dan heb ik blakken maar ik moest schrijven. Dus dat die assistent dat nog boem, door ons op die alles maar en aan meneer bet dat ook dat ja snijden, dus maar nou ook maar snijden, dat is wat vroeger. Maar wat voor werk, wat voor arbeidsvoorwaarden hebben die mensen? Daar moet je naar kijken, dus niet ik kon ja, zomaar de want de ontslag, die ontslag er zijn geen arbeidsvoorwaarden. Die mensen kunnen nergens naartoe als het ware. Het is een moderne slavernij. Begrijp je? Dus daar moeten jullie ook naar kijken. Schoolkinderen bijvoorbeeld. Geef ze een opvangtehuis, buurthuizen waar ze zich kunnen opstellen. Maar niet denk je, als je dat zit nog pas scoren. Dit was snap ja, ze op een schrijf, snap allemaal ja. Terwijl ik aan daar ook je hebt hem maar. De mij wou ook op Chinese daar ook die de morgen chuma daar ook de bijna sa pas scoren. Hoe je pun bana ook Buruk ko dena ook amus go suka mo ni papa no din ook. Ala din sa en vooral blaka buba. Ne karong kawang asan ne ko takwo ga straat takwo kon protesteer dat ja umana president doet het niet goed. Ze doet het best, maar er moet harder opgetreden worden. Niet in bijvoorbeeld de boyse wakastrai. En dan is niet takwo wat projecten. Iedereen maar een project bij abi kapper absent. Ik moet uit voor de dakloze meneer kan dus werken. Want ik weet niet welke toestand ze waar vandaag zo zeker komen. Is dat niet? Iedereen een project op een project te beginnen te sinaasappel voor een fabrikari export. Het is alleen maar import. Begrijp je? Misabis mama wanneer je elkaar mee zei werk. Uren voor de wat geld in van bank kan krijgen dat kan van je euro. Het is gewoon een moderne slagstick. Kijken jullie naar de arbeidsvoorwaarden van de mensen, dat is heel belangrijk. Probeer jullie werk te creëren voor mensen die van de Mopastra voor ze de coördinatie systeem bakken, want ze hebben geen begeleiding. Ze gaan weer dezelfde fout in. Waarom? Want door het systeem krijg je mensen die gaan stelen. Terwijl het die begeleiders maar nou aan meneer de president, mevrouw de president, dan wordt het beter. Ik is maar in dienst, dan kan je maar trouwen. De man die moet pas straffen naar boom boom boys aan het elektra woroko, temre ma woroko. Op een score die ding, voor je bij de soort nee vrij, bij de score dat dit. Ja, ik kan baby kaleri taki kan go. Dwing ze, weet je, een beetje dictatuur van kijk. Jo, zoals we ook even doen, meneer, ik ben de kantoren woroko, maar je hebt 50 sma op 100, 500 sma op het van plantage. Zet je daarin. Wanneer er moet een gebouw in de stad hier schoongemaakt worden, geverfd worden. Zou je die zegt niet?
we kiezen een paar aan gratis. Maar we zullen kiezen voor bijna voor eigen kondre, een lobo kondre, een dotu kondre. Toeristen ons habitat, voor Congo, dat vast naar mooi. Want we weten niet wat voor land we hebben. Schat van de land. Una ma aba waarderen te una ma chete. Te wantra volku ook onder compure. En de menomita sa agenda staan niet op een jaso. En ma upusana. Dadelijk was het oorlog. Hoe je zegt? Dadelijk was het oorlog. Want een man komt van West, en een man dat komt en man dat is dom. Dat ieder land, dat is maar aan de jaso nog is van visgrond. Voor kan bouwen chikrafana. Prata sanda letiere. En we want broekerim strakke sani no, want des maar schrijf je de vier. Altijd na afvallig, zou moest spaya gelaat. Laten we eerlijk zijn, mevrouw de president. Alle eer aan u en alle respect. Maar dit kan zo niet. Het land verloedert steeds meer. We gaan zeggen, ja, er is geen geld. Er is geld, want jullie hadden het ook over van. Jullie gaan alles aanpakken. Alle des maar zeggen, wat kan in de regering, het is functie voor money. Jullie gaan wat aan jullie portefeuille doen. Is dat gebeurd? Dat is niet gebeurd toch? Jullie nemen mensen bij en spekken ze terwijl vooral de onderwijsers hebben het te ontberen hier. Hè? En de verpleegsters. Ja. Kan niet. Kan niet. Het is voor iedereen, voor allen. Hoe van we praten daar. Het is gewoon 2028 mevrouw. Dat is eerlijk. Dit is zo, dit ja zo. Dat is mijn ontbeerd ja zo. Met alle respect hè. En van me denkt Biden of de van Biden gelijk. Baita is dat lid van Sande. Weet je, dat is het niet. Wie gaat belonen dat hij dadelijk ook zit hij dan. Maar ze moet je dat zeggen. Nee, er moet nu aan gewerkt worden, mevrouw de president. Desnoods ik kom op Afrika, tussen dictatuur, dat jij uit de gevangen, begeleiding, daar naartoe zo. Zo, je moet het winnen. Je moet spreken van ma, want dit mag je in een kondre, no op van ma van nodig, de dictatuur van nodig. En van dictatuur niet op een slechte manier, maar dat u weet waar u naartoe gaat. En keihard de feiten neerslaat. Ook met die jongens die daar zitten onder uw neus. Die schurken die het land zo ver hebben gebracht. Zitten nog steeds daar, want ja, het gerecht gaat anders. Je gaat die mensen niet oppakken. Ik had ze allemaal opgepakt die dag van de inauguratie op de Parikarasai. Daar Sheriff Bekingi. We tapala doro, we tapala pezeran, we dit ding. Schroto ding, tjading gwa, Swartland jago schroto. Mek den tak, sare dwa hamoni pa moni de. Want is nanga kri ayu shit ak de van die taka kondre. Nanga kri ayu shit ak de van die sana. Toch weet dat het maar ete. Toch weet dat VAP na de wa. En de VAP globaal gaan staan. Die groepsafvoer naar kondre. Daarover heb ik het. Want jullie brengen twee dingen in de war, hè. En jullie moeten het land hier zo komen verdelen met Hindustan en Lakamang en Igi en dit. Aheri kleurenpartij staan niet. Dat ja, wanneer jullie gaan stemmen, weg! We zijn allemaal Surinamers, wankohu. Nog een kleur, want een kleur staan niet. Ik ga twee drachten in een kondre. Wat we daarmee? Mevrouw de president, ik hoop u alles gezegd. Waarmee wat als Abroko zei, ik niet te gaan makkelijk. Maar Lucatori na Fadin Kuyere. Want de bevolking no mango. Dan moet je een ringstrak trekken, ringstrak trekken. Gaat geld halen waar het is. Want het is precies daar onder jullie neus toch. Ai, precies onder jullie neus. Met die boevenbende die daar nog steeds ronddraait. En dan gaan jullie voor het gerecht naar een PG. Dat zo. Gewoon oppakken die handelen, opsluiten. Tekenen, meneer, is in de teken. Met Amonicom, die familie of naar Centrale Bank Amonico. Wees rood in 2 jaar en kom maar. Want dit stap die de begaan. Maar ik is vrijheid nog uit dat kondre. En die daar ook laten op naar de BD. Maar ik kon gewoon niet laten awani op PHP. Terwijl, wil je maar zeggen dat die man op 1 zetel verloren ging mevrouw de president? Of ben ik die kopie? Of zijn wij de domme? Het is toch een smerig spel dat hier gespeeld wordt? Ga jullie het werk van het land goed doen hoor. Want dit is aan toen zo lang afbaat. En ook in 2028 toen ik contact des maar trekken broekring strak moro. Anaka. Look hoe de oudjes naar in de tehuis. Look hoe azen. Wat men is niet dit jaar. Wat doen ze? Kunnen ze geen donatie geven voor azen en de ziekenhuizen die allemaal verpoperd zijn? Denk dat die na konden het jaar allemaal niet wasje. Dwing ze dat ze belasting betalen en dat ze een bepaalde procent aan geld hier in het land laten. Je wordt even scheep, alle die money kwijt. Die zei kooi voor jullie kan vregevochten boede na konden ja. Konden nou mag die maar vregevochten boede na onkonden na onzoek. Na umusu, van dit akin. Bescherming. Bescherm land en volk. Want dat met een volk wat moet drapen. En dan na een volk umusu roken. We staan dat we denken, we doen dat onwaar. Ja, dat kan. Mevrouw, ik zie het gaat u echt aan het hart. Echt waar.
Het ligt me echt aan het hart her, omdat ik op mijn kondre. Hoe kom ik ook in jouw pensioen? Is dat om een man komen? Omdat ik dat die kondre bij draait. Dat na regering want we. Om een man dat draait in Holland, je hebt een familie. Wat ik nog weet waar Holland. Sambo worden van kondre. Und ik na regering je hebt net op de boven water. Ja, dus je moet smak op Holland. Ik kan juist een bosje bloemen en een boel treatment. Omdat je begint dat ik nog op Holland zou de collega. Want dit doet ze naar de money van we mevrouw. Is dat voor mij voeren? Terwijl we dat je nou uitkeren, maar uitkeren dat die familie ja. Dat gaat doen minder Holland dan je best bij ja. Daar regering met poppen strong. Dat is don't op dit stoel dat ben je moet ja. Aan de gang. En dan zijn dat je hart niet liggen echt aan het hart met. Sari zo. Fushi familie mooi kondre. Ik wil toen niet. We weten niet wat we hebben jongen. We hebben het land. En ga je niet ervoor. Oké, eigenlijk heb ik toch nog een vraag. Want heeft de president eigenlijk gesproken van Suriname, maar de begrotingsbehandeling wordt in elkaar gezet, toch? Waaraan zouden ze het meest geld aan moeten uitgeven? Nou, aan het onderwijs, ziekenfonds, ziekenhuizen, weet je, de agenten, een beetje politiecorruptie, zo dat ik goed maar worden. Want dat de man als goed zal genoeg dan die zo dit, dat auto no dit, dat zo no dit. Maar zeker die ziekenhuizen mevrouw, wat me gooit aanzet, het is schrijnend. Het is schrijnend wat je daar ziet. Ten weet je wat systeem tak laken moest ik voor de familie. Dus moest ik ons maar ik doen dat voor haar per kabel. Kan niet man, kan niet. Wat als je aan dit drapen allerlei zo'n probleem is. Echt een slechtende probleem is. Zo is de ouders maar soms op mijn ogen denken. Weet je, moet er zoveel gaan voeden, kan niet man. Dat ook in de ijsje aan de boel maken. Als je systeemloos zit, moet je het dus oerbroken echt niet. Dan gaan jullie zeggen van ja, er is geen geld, hoe betussen. Geld bij. Wat alles maar even voorrecht draad hebt in de stoel. Hoe denk je van aanzet bij het ziekenhuis, is geen medicijnen zijn er niet. Ik denk dat je familie met dat buitenland, die dit kost op jou allemaal op hoe ik zie. Nou, wat kom baka. Wat dan is, maar dan pensioen zou maar jaren money kon spelen en dan kon je ja. Worden we het makkelijk gemaakt? Want PSABG, daar is wel een soort probleem zou maar dat kon. Nou, voor allemaal heb je wat is dat is van PSA. Dat op bepaalde rechten ligt buitenland. Wat als maar normaliter. Ik zou mensen maar kon dat school. Kennis van mij zijn komt, zeker deze heeft dat bakken. Je zoekt een vergunning voor iemand aan voor de deelname aan het naar Congress. Op een gegeven moment is mij wachten op geen vergunning. Als maar bijna 5 jaar, ik sta bijna 8 jaar. Voordat ik kies af wat dat ik ben, ik heb geen akkoord. Ik ken er gebeuren nog steeds corruptische dingen onder tafel. Nu kon je kop maar onder tafel hebben. If we doen Santiago, zodat we doen Santiago van die fee. Dan kon ik 3 kleren corruptie naar Asani. Want één ding van het andere toch, als je systeem nog moet, dat zou denken. Nou weet ik je voorman. Want if het systeem nog moet, dat tigri aan het gier tigri. Zou denk ik groot, dat wordt ik dit chimbo je trouwen de na. Ik zou je laten maar trouwen maar voor je maar pak maar schoten. Ik ga maar pikken. Trouwen. Mensen sorry, ik doe ook niet, maar behandel het zoals je behandelen moet. Ja, joh, onze politie is onze beste vriend. Zo ga je niet met je mensen om, toch je medemens. Dat is ook niet aan doen, om ons brokken via protocol. Want dan kan we dus aan tak weer gebruiken in macht. Dit is dat ons even draaien door. Maar je verschijnt, jullie draaien ook door. Er komt te veel op jullie af. En ja, geef een ogenblik bij je mens. Jullie moeten ook begeleiding krijgen, want dat krijgt niemand hier. Kom eens begeleiden, taxmas zijn gefrustreerd. Blijf jullie een beetje thuis. Ja, ik kan weer komen. Maar dit zijn arbeidsvoorwaarden vooral met Peguno. Kun je dus niet zwinken, dan is maar petje, de Mosland, de Bradang, is dat zeker van de Koro. Als maar zijn dit jalik, een foto nenge. Die naam af en toe wat dat is net tek, wat ik zeg niet voor. En als dit tek die na kieuwen wat die, dat is de euro sa euro kan moet slechts nog pijn. Als een euro bijna is maar nog een pijn. Ga jullie nou zo kunnen arbeidsvoorwaarden voor de mensen hier in het land, want dat is zoek. Mevrouw de president, ik dank u. Hartelijk bedankt mevrouw, dat heeft u mogen horen van mevrouw Mijnhart. En ja, ik ben Natasja Conrad. Like, subscribe en share altijd Cultuur TV met het nieuws. Fijne dag. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen,
je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.kulturu.com for the generation.